Ik wilde eigenlijk op dezelfde manier beginnen zoals het iedere keer gaat. Alleen ik realiseer me net, ik heb de gasten niet voor deze spraak. Ik moet het vanavond op zijn plaat doen. Vanmiddag of dus een morgen, wanneer dat je ook wilt kijken, dat maakt niet goed. Want ik heb mensen in de studio die kunnen nog niet alles vertellen over datgene hoe we verkallen. Want verkallen plat. Ik wil u echter eerst even aan de mensen voorstellen. Aan de linkerzijde voor de kieker is dat, ik weet begonnen waarvoor kant voor de kieker is, maar aan de linkerkijde Manja Bedaf. Ja. Willems is het eigenlijk, hè? Dus daar Ja, vanzelf zo'n prachtig ding in een oorkantje. Dat weet je dan. Ik ben secretaris van het veldje. Ja, dat klopt helemaal. Wie lang doe je dit? Dat doe ik nu 7 jaar. Ja. En wie was toen bij het veldje terechtgekomen? Nou ja, wie de meeste mensen. Hè. Er komen 2 bestuursleden langs om te vragen of ik dat werk vol kan doen. En na enig beraad leek me dat wel heel interessant. Want ja, de Limburgse taal ligt me ook aan het hart. Dus toen heb ik jou gezegd. Duidelijk. Ja. Tegenover zich zit een voorzitter. Dat is van de wijze mensen toch wel een redelijk bekend gezicht hier in de gemeente. Ex-zuster Boete, dat ze raadslid was. Maar zich ook een van de beste dialectschrijvers die wat voor Limburg kennen. Hè? Denk aan Spik en Span. Jos Wakkers, toch? Ja, dat klopt. Ja, ik ben Jos Wakkers. Ja, denk, dat is me goed voorgesteld. Ik ben inderdaad voorzitter van Veldeke, de Kringag. Ja, ik wil even meteen beginnen. Als voorzitter, de bus voor de eerste keer in die carrière bus herkozen als voorzitter. Want als de eerste 3 jaar al middels erop zitten, zo heb ik het begrepen. Ja. Wat behelst het werk van een voorzitter van Veldeke? Ja, op de eerste plaats denk ik het werk wat elke voorzitter moet doen. Dat is een beetje denk ik de zaak van bovenaf begeleiden en besturen en in de gaten houden, de grote lijnen. En verder zorgen dat de doelstellingen en alles wat we met Veldeke samen willen, dat bereikt wordt samen met het bestuur en alle vrijwilligers en alle medewerkers die wat ook bij Veldeke gelukkig nog in grote getalen aanwezig zijn. Want je hebt best een grote vereniging. Is het een vereniging of een stichting? Een vereniging. Het is een vereniging, is stichting. Ja, het is een vereniging. Ja. En de Kring, dat is eigenlijk een beetje een bijzondere situatie, toch? We zijn een vereniging aan zich, maar dat is Veldeke Limburg. En Veldeke Limburg, dat is het provinciale bestuur. En dan hebben ze 10 kringen. Het overkoepelend orgaan. Een soort overkoepelend orgaan, ja, met een eigen bestuur ook. En dan hebben ze 10 kringen, van in Vergans Limburg verdeelde beetje. En waarvan de Kring echt een van de 10 is. Het is Krink echt, hè? Krink. Met een K. Met een K, ja. Anders is het alweer geen dialect, hè. Nee, goed, want kring met een G is dan weer Nederlands. Hè? Ja, er zullen nog wel dialecten zijn. Ik ken ze niet allemaal te kop, waar ze ook kring zijn, denk ik. Ja. Dat zal ook niet twijfel zijn. Dit lieken me trouwens heerlijke discussies als op een gegeven moment met zo'n hele club met mensen hoe het hier met samenwerkt. Iedere keer dit soort dingen moest klaarmaken. Wie een dicté bijvoorbeeld. Hè? Dat is, ik heb het echter, is het een echters? Een echter dicté. Het echter dicté. Ja. En dan mogen die van Pijogen meedoen, begrepen, hè? Absoluut, dan mogen zelfs mensen van Boete de Kring aan meedoen. De laatste winnaar wordt een meneer Ruud Holtem. Ja. Ruud Holtem. Ja. Maar zitten er, dat is, want we zitten natuurlijk een ex-zuster. Een ex-zuster heet, dat is door de jaren een beetje bij elkaar gesmolten. Hè? En als je dan kijkt wat voor gemeentes er allemaal bij zitten, daar hoort ze toch een heel andere tongslag. Want ze in een eigen bus of een studieosbus, dan kan de mensen redelijk hetzelfde. Maar het zijn zusteren, wie steek bijvoorbeeld, ik ben van zusteren. En ik pak even de liedjes van Jo en van Niek even erbij. Dan hebben ze al een complete andere tongval. Ja, natuurlijk, maar dat is het algemeen beschaafd Limburgs uit zusters natuurlijk. Hè. Dat is natuurlijk zo. Dat kent iedereen goed verstoren nummer op. Vandaar dat bij de Limburgs, of het Zuid-Limburgs. Ja, dat is ook alweer, dat is weer de discussie. Dat is weer een grensgeval, denk ik. Dan moet het houden denken, want grensgeval viel altijd op, vind ik, denk ik. Nee, maar dat is zo, joh. Er zijn heel veel tongvallen, er zijn heel veel verschillende dialecten, die zijn er. Gelukkig vind ik goed schoon eraan, zeg ik. En misschien dan toch maar direct een misverstand uit de wereld helpen. Wie we van tevoren niet komen, hè. Ze hebben nog schoon van make-up voorzien en daar al met die mevrouw, wat dat perfect gedaan heeft. Ook even een gesprekje. En die verkeerde dus ook in de veronderstelling dat wat heel veel hebben, dat met alle ontwikkelingen wat er nu in de gang zijn, daar zullen we daar nog wel even over hebben, dat er een poging gedaan werd om 1 Limburgs te gaan maken. 1 Limburgs dialect. Nou, dat willen we gewoon niet. Dat kent ook niet, zeg ik. Dus sowieso denk ik dat dat is juist de kracht van Limburgs, dat ze al die dialecten op lokaal niveau moest koesteren. Want dat is de moedertaal, dat is wat wie die gewerkt.
En, dus dat kent ze dus ook niet bijeen gaan brengen. En, maar wat we wel willen, wat ook al gebeurd is eigenlijk, er is een richtlijn gemaakt voor een schriftwijze, dat de klanken op dezelfde manier geschreven werden. Dat is waar we samen her en kijken zijn en wie we dat op een fatsoenlijke manier vorm moeten geven. En wie dat dadelijk samen met alle ontwikkelingen van de gang zijn met de provincie Wiergeet, lastig genoeg, maar ja, er zijn nog ontwikkelingen genoeg van de gang. Maar het is absoluut niet de bedoeling om één algemeen beschaafd Limburgs te gaan maken. Want Lijkt me ook niet te doen, denk ik. Want, ja, dat is er niet te doen. En daar is ook dat er nu soms sceptisch zijn. Hè, die wordt dan zeggen, ja, maar we zijn hier met bezig en noem maar op. Het is juist, denk ik, van belang dat wel die eigen moedertaal, die was op lokaal niveau dus metgekregen, dat die gekoesterd wordt. Want dat is een stuk cultuur wat heel koudbietig stuit, wat ook bewaakt moet worden en overgebracht moet worden naar de toekomst. De charme van de tongval is toch een beetje wat ze hier een beetje aan het beschermen was. Dat moet de moedertaal zelf. Ja. Ik bedoel, want zijn Venlo was, hebben ze de verkald. Ja. Mensen die hebben ze de verkaat. Ja. En kreeg ze bijvoorbeeld naar Zittert, dan wil ze pilsje, maar dan pakt ze een beer. Heb ze dan Ja. precies. Veerbeer. Oh, dan ga je veer. Dan geeft ze nog verder door het zuiden en dan wordt het verknoets en voor dingen. Ga maar hier van Pij richting de Woesterieën. Dat hebben ze de Verhoort en de Verbeum. Ja, en dat hebben ze heel allemaal anders. gehad. Ja. Terwijl die altijd gaat is. Dat is een hele kleine nuances. Nee, zijn er ook. Ik heb een vrouw van Deerter en zelfs wil ze niet geloven wie groot verschil is tussen zuster en Deerter al. En Deerter ging veel meer naar de achterkant en naar Stevensweer. En allemaal die ken je. Er zit net een taallijn en een breuk, denk ik, op een bepaalde manier. Maar ik zeg echt, er zitten echt verschillende uitdrukkingen, bijvoorbeeld de sh en de st. Stomme stieve stek stang stil en stomme stieve stek stang stil. En ja, er zijn er een hele hoop voorbeelden. En altijd leuk om een leven in de broeierie en de eigen huwelijk te houden. Precies, inderdaad. Laten we het over Veldeke zelf hebben. Ik bedoel, ik kreeg van Manja deze week het jaarverslag opgestuurd. Hoeveel nogmaals weer hartelijke dank. Heb ik je straks gevraagd, heb je dat op de website staan of niet? Volgens mij staat het wel op de website. Ja, en anders gewoon wel zorgen dat het zo gewoon. Het is een absolute aanbeveler. Ja. Hè? Het is, ik vond het leuk wie het gaat gemaakt had. Ja. Geweldig. Compliment. En, ja, precies, dat vond ik dus ook. Dat heb ik ook gezegd. Ik vond een compliment wie het gaat vertelde. Het is niet dat saaie verhaal, maar echt het jaarverslag. En er zijn niks andere dingen voor mij duidelijk geworden. Laten we beginnen bij het begin. Want wat ik in 2024 heb gedaan is en masse dingen die met heel veel met cultuur te maken hebben. 24, dat heet die overslagen. Oh nee, 24. Oh, 26. Sorry, nou. Ja, ik loop een jaar achter. Dat zal het zijn. Ja. Dan zit ze er altijd in de rood, dus maak je geen zorgen. Oh, dan zit hij nog wel erin. Zit er helemaal nog. Maar 2024 heb je er best voor gedaan. De kids is even voor de mensen die het niet gezien hebben, even een hand pakken met datgene wat je überhaupt in 2024 allemaal al gedaan hebt. Want dat was een massa, zeg. Ja, maar goed, eigenlijk hebben we ieder jaar wel zo'n goed gevuld jaarprogramma. We zijn toen in januari begonnen met een activiteit die ging over de sluiting van de mine. Dat wordt toen actueel. Toen hebben we een lezing gehad en die werden ondersteund door muziek van Henk Stevers. Zo is dat er nog. Ja, absoluut. Dat wordt eigenlijk best wel een heel heftige lezing, omdat er komen toch veel oud zeer komt daarin naar boven natuurlijk. Toen zijn we verder gegaan met de laatste flitscursus van meester Piet Abe. Die had altijd het schrijven onderwezen in Ozekring. Nou ja, dat was nog ook wel een heftig moment, omdat hij dat jarenlang gedaan heeft. En dat wordt toch echt de laatste keer. Piet het afscheid genomen het afgelopen jaar, hè? Nee, nog niet van Veldeke. Wel als meester. Wel als meester. Dictées en dergelijke. Of blijft ze dat ook doen? Dictées zit in de werkgroep, hè? Hij zit in de werkgroep en en goed, zolang er bestuurslid is en hij kent nog goed, doet dat met heel veel enthousiasme. Ja. De Dag van de Moedertaal zijn we toen verder gegaan. Dat was een activiteit van Veldeke Limburg eigenlijk in samenwerking met Platteweg toen nog. Kost dat nog gelukkig van Henk Hover. Helaas kost dat dit jaar niet meer omdat de uitzending geschrapt is. Ja, alleen stoppen met. Ja, zeer spijtig, maar goed. In april de declamatiewedstrijden zijn voor
ons van heel groot belang. Dat is de jeugd, hè, wat Dat is de je dan jeugd. vangt. Hè? Ja, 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 heel ja. veel. En daar vangen we heel veel jeugd met. Ik geloof dat er in totaal, als ze alle echt en zusteren bij elkaar pakt en dan niet alleen de finales, maar ook de finales op de basisscholen. Want zijn basisscholen die doen met rond de 30 kenjer alleen per school met. Dan zitten ze nog al rondje 140, 150 kenjer wat daar aan meedoen. Die ze door met bereiks. Ja. Dus ja goed, dat is voor ons van heel groot belang. En al die kenjer brengen dan in zo'n finale ooiers met. Groot ooiers met. Heel veel mensen tussen de 30, 40 jaar kennen Veldeke alleen maar van die declamatiewedstrijden. Ja. Dus wat dat betreft is dat voor ons een heel belangrijke activiteit. Dat is een mooi orgaan, moet ze goed kunnen spotten dadelijk, hè? Ja, zeker. En het is niet alleen maar ook voor de kenjer. Het is niet alleen maar even dat gedichtje voordragen, maar ook dat gedichtje goed te kop leren. Dat podium oplopen. Voor de zaal, voor met de microfoon, voor al die mensen. Voor de totaalontwikkeling van de kenjer is dat denk ik gewoon heel belangrijk. Hè. Denk ik dat, en gelukkig zien de scholen dat ook in. Hè. Dan denk ik, er moet heel veel werk in. Scholen wel, ook heel alle waarderingen goed spreken voor de werkgroep. Wat we hebben een uitgebreide werkgroep. Zeker. In de tijd dat het zich erom speurt, in de tijd, wat zo net zei, in april en mei. En ook van tevoren wordt er heel veel tijd en energie in gestoken door een aantal mensen, moet ik zeggen. En dat is heel belangrijk, precies om wat Manja zei. Het dialect wordt er met gepromoot en dergelijke. Nou, een grotere doelgroep breder is alleen die kinder zelf, maar ontwikkeling van de kinder zelf ook. Voor wat het op de bühne gaan staan, uit de kop leren. Het is breder als alleen maar het dialect. Het is een hele mooie activiteit. Maar inspireert het ook? Is het ook zo dat je er voldoende respons op krijgt? Zodat kinderen zeggen van we willen meer? Of dat de ooiers zeggen van we willen sponsor worden van het veldje? Of lid worden van het veldje, moet ik zeggen? Wat is de respons? Ik moet zeggen, vanuit de ooiers helaas niet. Maar de respons is wel dat ook ooiers en groot ooiers in het blad beginnen te schrijven. Want weer ben je een boekje met gedichten aan op scholen. Maar waar je dit jaar echt heel veel zelf geschreven gedichten door papa of mama of opa of oma van een heel goede kwaliteit. Dus ja, dat is wel. Dat is een grote wens. Ja, dat is een heel grote wens, absoluut. En dan heb je natuurlijk het meest nieuwe fenomeen heb je natuurlijk ook aan boord. Dat is Laura Teunissen. Maakt een hele grote bijdrage als het gaat om extra PR. Ik bedoel, dat schreef heel veel gedichten. Ja. Een van de gedichten, een van de kenjer, hij zelfs een gedicht van Laura uitgekozen en hij heeft dat ook voorgedragen. Ja. Dus dan moet ik dus feitelijk goed opmaken dat het wel leeft. Het leeft wel over die kinder. Of is het echt dat ze de kinderen de moest pakken en ze allemaal moesten leren wie of wat? Want we weten allemaal dat het ABN, het Algemeen Beschaafd Nederlands, een steeds grotere rol begint te spelen. Ook door mensen die wat niet meer als forens aan het werken zijn, maar ook eigenlijk van buiten de provincie die hier deze kant op komen wonen. Die spreken Nederlands. Daar komen we straks even op terug, want in verband met de toekomst van de taal. Mm-hmm. Maar dat betekent toch wel dat ze... maak ze dan een achterstandje... loopt van de achterstand natuurlijk op dingen aan. Maar moest ze dat dan goed maken of wie moet dat invullen? We hebben zeker een achterstand goed te maken. Ja. In de peuterspeelzalen wordt afgelopen jaar het beleid dat er alleen maar Nederlands gekald mocht werden. En we hebben van heel veel ooiers terug dat die kenjer platsprekend naar die peuterspeelzalen hergaan en Nederlands sprekend weer toeskomen. Ja, dat is dus natuurlijk... compleet andere kinderen met, hè? Ja, goed, het is enerzijds het gemak, denk ik, op die peuterspeelzalen. En dat bedoel ik niet negatief. Ik snap het, hè, van hoe dat ze dom moest werken. Dat ding is. En dan heeft er nog altijd een heel groot verbreid misverstand geweest. Hè, dat men meende dat het zelfs wettelijk verplicht wordt. Dat ze helemaal geen andere taal mogen schrijven. En dat is gelukkig, is dat een paar jaar geleden is dat uitgezocht. En dat is ook duidelijk nu aangegeven door instanties en dergelijke. Ja, dat wordt eigenlijk het grootste flauwekul. Dus het is gewoon zo, Limburgs mogen ze gaan geven. En er zijn inmiddels ook steeds meer studies en onderzoeken die worden aangegeven dat het alleen maar goed en misschien zelfs beter is. Want tweetaligheid van kenjers stimuleert. En doen moest natuurlijk niet alleen Limburgs praten, dat gaat niet met een aantal dingen. Maar als ze tweetalig opgevoed wordt,
dat wordt een totale taal. Die brein breekt veel verder. Wordt veel helder, tussen muzikanten ook. Ja. Maar dan loopt ze toch tegen een enorme achterstand. Ja, dat is er. Ja, daar zijn we ook tegenaan gelopen. En gelukkig is dat besef er op het tijd gekomen. Want als dat er niet geweest wordt, denk ik, zou het nog veel sneller achteruit gegaan. En dan denk ik dat het op een gegeven moment misschien maar verloren ook kunnen gaan. Dat zou jammer zijn geweest natuurlijk. Ja goed, dan is het 2026. Ja, natuurlijk het vooral dat Piet er inderdaad actief met kind stoppen in sommige situaties. Zijn nog links en rechts andere mensen zijn vertrokken inmiddels. Maar ik heb ook Ruud met gemaakt. Hè? Want als ik dan kijk naar doelstellingen voor 2026, dan kun je me eens even vertellen, ongetwijfeld. Wat ligt nu op dit moment op tafel voor dit jaar? Ik spring even van de hak op de tak. Ik kom daar nog terug op een paar dingen. Maar... Nou, in elk geval denk ik voor dit jaar dat we midlopen met Veldeke Limburg. Die bestaan 100 jaar. Daar hebben we ook een activiteit van. Ik kan misschien dadelijk nog even vertellen. Die doen in alle interne kringen die een activiteit organiseren. En die hebben een grote hoofdactiviteit als echte jubileumviering. Met daarna hebben we weer gewoon ons reguliere programma. We mannen worden strak, zijn we halverwege met gestopt, is dat prima. Dan houden we voor het jaarverslag. En zijn we halverwege in april, mei zijn we gestopt bij de reclamatiewedstrijden van het vorig jaar. Maar datzelfde programma ze hebben dit jaar ook weer gewoon op de rol staan. En ja, wat belangrijk is toch het kijken van wie kunnen weer meedoen, neven ons normale activiteiten in die ontwikkeling. Die wordt ook bij de provincie in gang gezet en gestimuleerd wordt. Wie kunnen weer dan rol in spelen, zeg ik, om toch dat Limburgs meer gestructureerd aan de gang te krijgen. En een van de onderdelen daarvan is dat we dadelijk samen met, niet gans door ons als Veldeke echt opgezet, maar toch met een van onze bestuursleden, dat we ook weer een schrijfcursus dadelijk gewoon aanbieden. Ja, waar in elk geval lui die wat dat willen. En dan merk je toch dat er meer interesse aan komen is bij lui. Dan merk je het bij lui wat meer bijvoorbeeld als er in de sociale omstandigheden gaat gebeuren, in de familieomstandigheden, overlijden, geboortes en dergelijke, willen lui dat er het nu steeds wensen in het dialect. Die gedichten wat Manja aangoof. En zo zijn er toch steeds meer lui die wat nog meer de carnaval. Dat ze toch, er is altijd al in geschreven in het Limburgs, maar we willen toch heel, nu dat je het meer aandacht krijgt, ook fatsoenlijk schrijven. En niet alleen maar, het is wel... jullie werken als door elkaar. Jullie werken door elkaar, ja. Dus er is wel een behoefteontwikkeling en daar willen we gewoon, hoe we kennen, een heel belangrijke rol in spelen. Dan toch even terug naar het kijk, ik heb in 2024 gedood rondleidingen. Ik heb allemaal die dingen wat bijvoorbeeld in Pijpstation, veel later de kerk in het midden, dit soort platen. Ja, het plat op een straat. Ja, precies. Het plat op een straat, precies. Dat is zo allemaal. Daar heb je ook de stadsgidsen metgenomen, die leiden ook mensen door. En dat gebeurt op heel veel verschillende plaatsen. Maar als ik dan even terugkijk naar een situatie zoals het nu is. 2024 is achter de rug. Het is succesvol jaar geweest. Ik denk dat dat zo mogen beschrijven. Ja, zeker. Ja. En ik denk dat de ambitie voor 2026 ongeveer gelijk lijkt. Dat het zo niet beter moet zijn, of niet? Mm-hmm. Ja, dan wil ik toch heel even terugkomen op wat Jos net ook al vertelde over de cursus wat schrijven. Die wordt ontwikkeld door Marlijn Vrezen, bestuurslid van ons. En Mario Jaski, die hebben eerder de cursus Leef Limburgs Kallen in het Plat ontwikkeld. Waar ook Emiel Roemer de cursus gevolgd heeft. Dat was ook wel nodig, hè? Nou, in ieder geval fijn. Dat hij het oppakt en die promotie ook voor ons moedertaal geeft natuurlijk. Maar inderdaad, die hebben dus nu de schrijfcursus ontwikkeld. Dat zal in waarschijnlijk 3 avonden zijn. En er zijn toch echt wel heel veel lui die dat ook op willen pakken. Ook, zeker ook de cursus Kallen in het Plat. Er zijn heel veel mensen wat hier zijn komen wonen die zich boete gesloten voelen. Hè? Als we weer in een Limburgse gezelschap zijn, we schakelen heel gauw. Ene keer kallen we netjes Nederland en de volgende zin is in het Plat. Het is toen gewend. Ja, dus de mensen voelen zich dan heel gauw boete gesloten. En er zijn echt heel veel mensen wat toch de cursus willen volgen. Er zijn wachtlijsten. Dus wat dat betreft is dat zeker een van de doelstellingen wat we weer willen ondersteunen. Maar dat is wel dus wat echt leeft. Dat mensen van boete, die wat eigenlijk ons plat niet kallen. Ja, ongeveer maar plat niet plat kan
alle toch proberen plat te leren. Ja, en ook vanuit wat Manja zei, zich enerzijds wat zich een beetje boetgesloten voelen, hè, omdat ze het niet meer kunnen volgen. En wat ze merken is dat mensen vanuit hun werk, die wordt echt met lui te maken hebben. Wordt echt werken met lui, in de zorg met name. Dus is het heel erg. Dokters, maar ook verplegenden en dergelijke. Ja, die wat merken dat als ze goed willen praten met hun patiënten, zijn het dan toch, en cliënten, ja, dat wat prettig is en ook enorm gewaardeerd wordt, hebben we teruggehoord. Van als degene waar ze bij komen, dat wat een hulp, als wat een bijstuit, dat hij ook dialect mondig is. Zeg. Ja, dat is wat schoon. Het is wel mooi dat mensen dat ook, dan vanuit hun hart op die manier met hun werk bezig zijn en het ook prettig vinden om de kwaliteit van het werk nog beter te maken. Wat zijn nu eigenlijk de ambities voor Parkebusbeet de aankomende 5 jaar? Want er zit nog wat aan te komen. Hè? Kom je daar even op terug, want nog 1 jaar en dan bestaat je 50 jaar. Ja. Maar dan kom je daar op terug. Wat zijn de ambities op dit moment? Als ik al even, want ze zeggen, dit willen we op een redelijke termijn toch voor elkaar zien te krijgen. Nou, echt de ambities denk ik in deze zin is gewoon doorzetten waar we mee bezig zijn. En met name kunnen kijken wie kunnen we samen met... Oormerk met dat, Jos. Wat bedoelt ze met bezig zijn? Het programma wat we hebben, zeg ik in elk geval om aan te bieden aan onze leden. We hebben een vrij grote vereniging van meer dan 200 leden. Waar een bepaalde groep eigenlijk vast naar ons activiteiten komt. En gemiddeld hebben we per maand eigenlijk hebben we wel een echte activiteit. Die willen we ook in elk geval bedienen. Dat is gewoon het doorlaten gewoon van die activiteiten. En daarna toch het inzetten op de jeugd. Samen met al die andere instanties van de middelste mee aan de gang zijn. En dat is niet makkelijk. Maar we hebben hier in de basis liggen met die declamatiewedstrijd hebben we gezegd. Dat willen we koesteren. Sterker nog, dat willen we misschien nog wel sterker en beter maken. En dan samen met die instanties, de provincie is heel erg bezig met dat leursorg overal. Hè. Dus toen, ik ben deze dag nog in heel vooral van de gedeputeerde kunstelaar in de gezet. Een echte grote voortrekker voor Limburg. Ik kan er alleen maar blij met zijn. Het Hoes voor Limburg hebben we nog niet genomen in deze setting. Misschien Manja dadelijk nog wat meer vertellen. Dat werd meer technisch wie dat in elkaar zit. Maar dat is een heel belangrijk fenomeen. Wat een paar jaar geleden levensleeg het gezien. Ook eigenlijk op initiatief van de provincie en een aantal andere instanties wat met de Limburgers bezig zijn. Dus er zijn heel veel ontwikkelingen. En in die ontwikkelingen willen we weer metgaan en ons rol spelen om dadelijk, als doel om toch de achterstand, wat ze zelf al een paar keer benoemd hebben, om dat in te halen. En om het Limburgs gewoon een hele goede basis en een, wie moet dat zeggen? Ja, zeg maar een basis te geven dat het gewoon gebruikt kan gaan worden en eigenlijk nog beter dat het uitgeboet kan worden de komende tijd. Dan laten we het er wel even over hebben. Wie zit dat dan precies? Want is dat net zoals de bibliotheek een vast ding wat op één vaste plaats staat? Of wie werkt dat? Ja. Zit dat gelukkig, hè? Nee, in de weerstand. In de weerstand? Ja. Die Biedhuis voor de Kunsten, die hebben daar nu ook een locatie. Er staat inderdaad met de ondersteuning van de provincie een paar jaar geleden opgericht om 1 aanspreekpunt te krijgen voor alle organisaties die met het Limburgs bezig zijn. Want je hebt het dan over de doelstellingen. Kijk, weer zijn op Oostniveau eigenlijk niet zoveel bezig met die doelstellingen. Dat moet eigenlijk meer vanuit het provinciaal bestuur komen. Die heel veel contacten wel hebben met de provincie. Om dadelijk in 2030 is de bedoeling om te proberen voor het Limburgs de status 3 te krijgen. Dat wil zeggen dat ze van nu het wordt status 2, het Limburgs is een streektaal, en status 3 is dat het echt een landelijke taal wordt, net zoals het Fries. Dan krijg je ook veel meer... Geef ik de pen even, want dat is wel heel groot speelgoedvuldig. Ga verder. Dat is... Dat geeft de rechten en plichten natuurlijk. Er krijgt veel meer subsidie om dingen te ontwikkelen. Maar er moet ook veel meer dingen ontwikkelen. Er krijgt dan het recht om bijvoorbeeld in de rechtszaal de moedertaal te kallen. Maar dat wil ook zeggen dat op scholen er methodes ontwikkeld moeten worden om die taal te kunnen onderwijzen. Nou, dat is nogal gaat.
Dus wat dat betreft is er nog een hele weg te gaan. Maar in feite betekent dat dus gewoon dat het wordt dadelijk weer de bron aangepakt. Ja. Stel dat het in 2030 inderdaad een daadwerkelijke echte taal gaat worden. Dus Oostplat een taal wordt. Ja. Dan kent ze in feite zeggen van ja, dus net zozeer als dat weer Nederlands moeten leren op school, moeten de kinderen op een gegeven moment ook plat gaan leren. Ja. Dat is in zekere zin weer een dialect. En dan hebben ze toch over een dialect en dan hebben ze het over Limburgs. Ja. Dan zit ze wel een enorme stap vooruit. Ja. Maar even terug te overgaan. Ik heb er straks even met u over gehad. Daar word ik even waar we even z'n tweeën een beetje aan het hersenspinnen wie dat allemaal gaat werken. Maar dat, in mijn beleving zie je dat 2 generaties moeten duren alvorens zich weer een normale kentering is krijgen met taal. Ik bedoel, ik kan me herinneren dat ik heb van Paul Man plat leren kallen. Ja. Paul Man kalde alweer plat. En die hebben dat van tevoren ook geleerd. Enzovoort, enzovoort. Dat is van heel vroeger gekomen. En dat in de afgelopen pak een beetje 40 jaar, 50 jaar, zijn weer heel veel kwijt geraakt. Ja. Dus ik kan me ook voorstellen dat dat ook weer 20, 30 jaar duurt. Alvorens dat weer een volledige generatie is. Dat die wat gewoon volledig plat kalt. En dan bewust kan kiezen om het kindje al dan in het plat te leren spreken. Want dat zal altijd een keuze zijn. Maar op school zal ze het moeten leren. Dus het ze op school moeten leren, maar dan zit ze ook op een speelplaats moeten leren. Er zijn wat, in het begin van het gesprek zagen we al van de kinderen gewoon vaak plat sprekend naar school en komen Nederlands sprekend. Ja, dat is toch zo jammer. Dus dat is iets dat niet bij de ouders ziet, de kinderen niet willen leren, maar dan krijgen ze het op de school en op de speelplaats niet meer met, omdat er gewoon Nederlands gekald wordt. Ja. Dat is zin. En dat soort truc moeten komen. Maar ik kan me voorstellen dat het inderdaad een hele tijd gaat duren, omdat die kinderen nu veel meer Nederlands kallen. Dus dat moet voor die kenner dadelijk al een heel bewuste keus zijn om dan toch dat plat te gaan kallen, willen ze hun kenner op een bepaald moment weer... Vergeef dat ik het even doe, maar ik ga even de advocaat van de duivel spelen. De voertaal op deze wereld wordt steeds meer Engels. Ja. De kinderen werden ook steeds meer met Engels opgevoed. Kijk maar naar die vervelende TikTok-filmpjes, allemaal die flauwekul wat er nog meer bij is. Dus dat is wel een uitdaging. Dan zitten ze dus al met het probleem dat ze het Engels min of meer met de paplepel ingegooid te krijgen door de filmpjes. En dan zullen ze ons eigen taal, ik heb het nog steeds over dialect, want dat is het formeel nog steeds. Maar dadelijk de Limburgse taal en de Nederlandse taal moeten ze gaan bij leren. Ja. Ik weet niet of dat een heb je de onderzoek nog gedaan of het. Nou, ik denk dat is men mee bezig. Hè. Maar daar kent zich inderdaad wel heel goed vasthouden wat in Friesland gebeurde, zeg ik. Een perfect voorbeeld, ja. Op zich, hè. Maar het is ook niet zo dat het dan alleen maar Limburgs is. Hè. Nederland zal ook gewoon aangeboden moeten worden. En er zijn wel onderzoeken die zijn er gewoon zo. Kinderen leren heel snel. En kinderen werden alleen maar beter van als ze meertalen sprak, zeg ik in deze zin. Dus het is ook niet zo dat het Nederlands dadelijk weg is hier in Limburg. Hè. Die denken, Nederlands is gewoon de hoofdtaal. De voertaal, zeg ik. Dat blijft gewoon aangeboden werden. En denk ik waarschijnlijk ook nog wel in hoofdzaak, denk ik. In deze, maar dat weet ik allemaal nog niet. Dat moet dadelijk nog maar geïmplementeerd worden. Maar Limburgs wordt gewoon dadelijk, als dat doorgaat, een verplicht vak. Hoe ze dat moeten gaan leren. En dan is het aan wie zich dat gaat ontwikkelen. En ik ben het helemaal met de grens. Het gaat nog heel en toe, het gaat over her. Waar men zich het prettigste wie vindt. Om daarin te communiceren onderling, zeg ik. En het gewoon kinderen doen dat op allerlei manieren. Dus u zelfs, waarop we bij die declamatiewedstrijden, het is prachtig om te zien. Kinderen die wat het Nederlands amper machtig zijn, zeg ik in deze zin. Die wat door een ander landje hergekomen zijn. Die wat gewoon, dat werpt ze nog net eens te gooien. Die wordt gewoon die declamatiewedstrijden, dat kennen ze zich dus gewoon eigen maken. Dat is helemaal geen probleem. Maar dat betekent dat ze enorme winstpunten kunt maken als het toch zo zit, het mogelijk is. Ik wil het toch, ik moet even op van de hak op het tak springen. Maar ik vind het 2027 is het jaar dat je 50 jaar bestaat. Ja. Dus de kring echt. Wat gaat je er doen? Heb je daar enig idee van? Ik kijk even naar Manja. Ik kijk even naar Jos, want ik zit in de werkgroep en Jos Waal.
Nou, wat we in elk geval, we zijn nog bezig met de voorbereidingen voor. We willen wel op een mooie manier gewoon herdenken. Maar wat op dit moment pas echt vaststuit, is dat we in september, en daar wordt een datum al voor vastgezet, dat is 18 september, willen we een mooi concert gewoon geven. Ik zal de details verder besparen in deze zin, maar toch iets met muziek, met zang en echte muziek maken. Een groter gezelschap gecombineerd met voordrachten en waarbij uiteraard het dialect en het Limburgs en Limburg zelf centraal staat. Dan hebben we het dit jaar. Nee, september 2027. Ja. Okay. Zo, nee. Dat is de grote hoofdviering, wordt dat, zeg ik in deze zin. En daarna zijn we ons nog aan het bedenken van, kunnen er nog wat nevenactiviteiten doen. We zullen in de netschoot zijn we uiteraard bezig met de voorbereidingen langzaam voor het jaarprogramma 2027. Bij die reguliere activiteiten, wat we straks achter binnen iedere maand hebben, dan zal het jubileum op een of andere manier toch altijd een plekje krijgen. Daar moeten we kijken. En wat wel duidelijk is, we gewoon wel een soort jubileum dicté houden. We hebben afgelopen jaar geen gehad. Gewoon wel een echte dicté opnieuw houden. En dat wij ook gewoon proberen het meer cachet te geven door prominent immers voor te vragen om dat samen met ons gewoon te maken en ook dadelijk gewoon voor te dragen. En dat we er flink aan gaan geven dat uit een kader van dat 50-jarig bestaan ook zijn plek en zijn rol kreeg, zeg ik in deze zin. Dat zijn de twee dingen die op dit moment vaststaan. Ik herinner me trouwens dat ik al niet zo lang geleden een stuk heb gelezen waarbij bewezen is dat kinderen die wat meertalig weer opgevoed heel erg stuk muzikaler zijn. Dan kinderen die wat dat niet zijn. Die brein wordt alles goed gedaan. Dus wat duidelijkheid is het alleen maar goed om te weten dat ze alleen maar breder ontwikkeld kunt werden dan het is. Zeker. Goed, dat is dan 1977, 2027, dat is volgend jaar. Dat is onder het gerefereerde al net even, het ongeveer bestaan van het algemene overkoepelende orgaan. Ook volgend jaar. Wat zijn die allemaal aan het doen op dit moment? Nou, die zijn op dit moment bezig met een estafette uit te voeren. Iedere zaterdag in de komende weken gaan ze naar een andere kringheer, waar dan een programma is met lokale muzikanten, lokale mensen als het ware toeleed boeten, ja. Met lokale voordrachten, ook muzikanten uit een plaats waar de estafette van tevoren is geweest. Dus weer moet de Oostmuzikanten gaan dan ook een keer naar een ander locatie. Dat is om te promoten dat op 23 mei dan dat grote jubileumfeest is. Dat is in Sittard in het Toen Hermans Theater. Hoe ze beginnen 's morgens met een aantal discussies, als ik het goed heb begrepen. En inhoudelijke dingen, inhoudelijke... Ik zou normaal beginnen begonnen van een ontbijt, maar dat is... ze hebben wel een koffie en vla, ja. Koffie En en een boterham met suiker. Spek met eieren in gedachten. Ja. En 's middags hebben ze dan een heel mooi programma met muzikanten. En ook het voordrachten, denk ik. Okay. Dus, en dat is niet alleen voor de leden van Veldeke, Limburg, maar ook voor geïnteresseerden. Die mogen zich daarvoor opgeven. En de activiteit in Eg, die is 9 mei. 9 mei. Zaterdagmiddag. Achter een paar weken. Niet volgende week. Een paar weken binnenkort eigenlijk in deze zin. Het is eigenlijk, wat Manja zei, in de aanloop tot de 23e hebben ze die estafette opgestart. Die is afgelopen zaterdag opgestart. Er zijn nog 4 weken eigenlijk. Het zijn 10 kringen en het zijn dus 's morgens op een locatie en 's middags op een locatie. Welke locaties, Jos? Welke locaties? Ja, locaties bij al die kringen, zeg ik, worden het geweest. Maar dat is er niet bij elkaar op dit moment. Jawel, Sittard is geweest. Maar hoe ze precies allemaal nu zitten, wie of wat, weet ik ook niet even. Ik weet het gewoon wel. De 9 mei komen ze naar Eg. Dat is zaterdagsmiddags. Ik dacht van 2 uur. En die dag om 3 uur. Of ze gaat. Dat kan 2 uur. Maar er komt nog publiciteit over, er komt nog communicatie over en dergelijke. En dat wordt een leuk programma en dat is op het plat. Ja, samen met Averechts en Orangeren. Averechts zit in en nog wat mensen. En wordt voordrachten. Dat is een quiz.
Er wordt ook een oorkonde uitgereikt, een medaille, een soort medaille. En hebben we als kring immers kunnen aandragen. Wat weer belangrijk vind je, wat dialect promoot in de afgelopen jaren. Maar dat mogen we niet vertellen nog. Dat mogen we nog niet vertellen. Die heb ik de primeur. Ik zal niet dadelijk invloed. Maar doe best het niet. Maar dat is wel jammer. Als ik het geweten hou ik het ook nog kunnen verdragen. Stiekem toch een beetje zo. Ja. Toch een beetje stol zo. Ja. Nee, goed. Kortom, dat ik heel graag op dit moment te gebeuren. Dat is een feit wat zeker is. We hebben het in het voorgesprek, want we doen immer, voordat we met de mensen hier in het hoofd gaan zitten, hebben we heel even een voorgesprek. Om een beetje te kijken wat voor vlees ze de keuken hebben en wat ze waarden, wat ze niet belangrijk vinden, hoeveel het waarde vooral ook niet over moeten hebben. En een van de dingen waar we het over hadden is over de spraak, over onze eigen taal. En die taal, en daar kom je ons met, en dat verraste me eerlijk gezegd een beetje, was het feit dat die taal al meer dan 1000 jaar oud is. We spreken al bijna 1000 jaar plat. Nou, nee, dat is geschreven. Dat is wat die willen aangeven. En ik denk dat de meeste lui dat niet weten. Het is ook trouwens een heel leuk weetje is dat altijd. In de zin, ik heb kenjeren, die 3 heb ik er maar zin, 2 die zijn uitgevlogen naar het westen. In de zin, en die moet ik nog af en toe eens op de kop houden, want dan proberen ze met een harde G te spreken. Dan moet ik dat immers nog een beetje erin houden door in het westen. Maar er wordt dus, dat Nederlands wordt altijd nog eens voertaal. En Limburgs wordt altijd een beetje als wat minder gezien. Kijk, en we moeten er zelf niet een Calimero dingen aan praten in deze zin. Ik denk we moeten stoot zijn op onze eigen taal. Dan moet er gewoon vooruit komen, zeg ik in deze. En verder laat het maar fijn in evenwicht zijn. Maar het is echt een feit dat Kalle hebben al jaren, anders kunnen jullie niet meteen communiceren. Maar het schrijven, dat is natuurlijk later pas gekomen. We zijn ergens gaan schrijven in het hele gebeuren. En tot ongeveer de 11e, 12e eeuw schreef men, de geleerden die wat kon schrijven, niet eerder kon schrijven, die schreven in Latijn, ook hier in Nederland. In deze zin. De eerste de streektaal, de voertaal is gaan schrijven, dus niet in Latijn, dat was meneer Hendrik van Veldeke, nee voor niks. En de patroon eigenlijk, zal ik maar zeggen, een beetje oneerbiedig, zal ik maar zeggen, van Veldeke Limburg. Dat was Veldeke gewoon hergenomen. Dat was het vanaf geleid. Sommigen jullie weten misschien helemaal niet waarom het dat Veldeke Limburg. Mich verrast dat ook, Jos. Hendrik van Veldeke is dus een dichter-schrijver. Als ik het even doe, de blote kop, door 1150 geboren, dus in de 12e eeuw ergens. En dat is bekend geworden. In België. Belgisch-Limburg. Toen worden de huidige grenzen worden natuurlijk nog niet. Wie ze nu worden, die worden anders. Dat wordt één gemeenschap, Limburg. En dat is in de Belgisch-Limburg. En dat is in het geschreven. Dat zijn echt de eerste stukken wat men gezien, die zijn er ook nog. En die zijn in het Limburgs geschreven. Dat worden de eerste, zeg maar, Limburgse Nederlandse stukken, en eigenlijk niet Latijnse stukken. Toen weet ze het net vertelde, stond ze er serieus weer te grijzen. Weet ze tegen me straks van, ja, weet ze, Oostaal werd eerder gesproken als Nederlands. Dat heb ik wel geschreven. Dat heb ik wel geschreven. Zeg ik geschreven en vastgelag. En vastgelag, zeg ik. Dus gedocumenteerd op een bepaalde manier. En ja, ik vind het, ik grijns er weer omdat ik dat leuk vind, zeg ik. Het geeft aan, ja, het is heel lang, gaat minder waardig naar het Nederlands gekeken, maar dit is gewoon de basis geweest. Uiteindelijk voor ons gewoon Nederlands. Het bewijst weer erom dat de civilisatie hier heel verder was doorgegaan. Dat is al jaren zo. Ja. Nee, goed, oké, maar ja, goed, dat is mooi om dit soort dingen te zien. Toch, ik heb nog een paar, vind ik, belangrijke vragen. 2030, ik stel heel even, ik bied erop even de advocaat van de duivel. Hoe stel ik voor dat de provincie dit voor elkaar kreeg om van de Limburgse streektaal een taal te maken? Stel dat. Is er dan een plan B bij het Veldeke om ervoor te zorgen dat die taal even goed niet verloren gaat worden? Nou, geen echt plan B, denk ik, in deze zin. Ik denk dat we hebben nu ook altijd eigenlijk in de statuur eigenlijk gewerkt. Hè? Want we moeten nog naar die status 3 jaar. Wat man je zojuist uitgelachen en beschreven heeft. Dan eigenlijk was er daar weer terug bij af.
Maar ik denk dat alle inspanningen, als het gaat lukken, Padja af, zeg ik in deze zin, want dat is, man, je hebt het even kort uitgedacht. Het is echt heel gaat als ze dat moest gewoon regelen, zeg ik in deze zin. Dan kun je echt heel veel bij kijken. Nou, dat zou knap zijn. Misschien horen ze 2030 nog niet eens, maar dat is even met de vraag. Maar er moet echt heel veel voor gedaan worden. Maar het betekent ook wel dat er gewoon heel veel inspanningen verricht werden. Met ook, er wordt heel veel geld ingezet in de mop, dus die inspanningen zijn niet voor niks. Dus we zijn dan ook wel een stuk weer. Ook al zou dat niet lukken. Ik hoop, ja goed, dat moet er maar afwachten. Daarom zeg ik ook net, het is even van het verkeerde we zijn scenario. eigenlijk wel een stuk weer. En we proberen dan toch met al die lui, wat we eigenlijk wel er meer bij betrokken hebben gekregen, de showstroom te blijven gezet te houden, om toch dat taal gewoon levendig te houden, zeggen, en behouden te houden die in onze eigen contraien. Dat is wel In de belangrijk. afgelopen jaren is men zich in ieder geval heel erg bewust geworden dat Dus- we ons taal moeten We hebben dus behouden. dieptepunten gehad, denk ik. Het is toch heel langzaam aan het stijgen. Ja, en ik denk dat we vanuit het hoes voor het Limburgs, dat we daar ik heb meer aandacht voor moeten hebben. Die zijn ook goed bezig met methodes al te ontwikkelen. Voor de peuterspeelzalen hebben ze in ieder geval al de methode Julke ontwikkeld. En die wordt dus ook aangeboden aan de peuterspeelzalen. Is er Hoe ze animo voor? niet bij alle peuterspeelzalen, zal ik heel eerlijk zeggen. Nee, ze moeten echt wel lobbyen om bij de mensen binnen te komen. Ja. Maar ja goed, iedere peuterspeelzaal is er één. Hè? Dus die zijn niet geschoten tot die best. Precies, Ja. precies. Ja. Ja, duidelijk. Nogmaals, gezin een vereniging. Dat betekent dus dat je dus leden hebt. Ja. En ik denk dat iedere vereniging altijd meer leden kan gebruiken. Zeker. Dat is denk ik toch goed, hè? Wim, kan me vertellen hoe het ze terecht wil komen op het moment dat ze lid willen worden van Veldeke? Sowieso op de website. Dan kan ze alleen lid worden van Kring Eik of wordt ze Nee, van iedereen lid? de wordt lid van Veldeke Limburg. Oké. En dan kan ze aangeven via welke kring ze dat wil zien. Want de betaalt ook de contributie aan Veldeke Limburg. En Hoeveel is dat per jaar? €30. Dus dat Kan ze niet vlot liggen, denk nee, ik. dat dacht ik ook. En als ze dan ziet wat voor aanbieden en activiteiten, dan. Maar de betaalde contributie aan Veldeke Limburg en weer krijg je dan een gedeelte daarvan afgedragen. En als we dan toch over de leden bezig zijn, we kunnen altijd leden natuurlijk gebruiken. Niet alleen als ze geen interesse in onze activiteiten hebben, is dat natuurlijk ook helemaal prima. Maar met dat lid worden ondersteunt ze natuurlijk ook de moedertaal. Daar kunnen we weer voor dingen voor organiseren. En Veldeke Limburg ook. Ja, en Veldeke Limburg zeker juist. ook. Ja. En we zijn natuurlijk ook nog altijd op zoek naar bestuursleden. Dus mochten ze affiniteit hebben met Middelstaal en zeker met publicitaire zaken, dan meld je alstublieft. Duidelijk. Helaas, ja, we hebben een hoop thema's hebben we beschreven, maar we zullen ongetwijfeld weer het vergeten zijn. Maar daar komen we ongetwijfeld in de toekomst wel op terug, want dit is de eerste keer in een hele reeks, dat hebben we met elkaar afgesproken, dat je een dokker terug zult komen. Sowieso 2 keer per jaar. Zo. En daar hoeft ze niks voor te betalen trouwens. Nee. Dus ook geen factuur of zo. Nee. Maar ik vind het te luus op die zin met... Ja, maar dat is een beetje niet best. Nou, stuur ze de volgende keer eens aan. Stuur geen anders. Ken ook. Maar in elk geval, om terug te komen op het verhaal. Dit ging over Veldeke. Veldeke is een grote organisatie die door heel Limburg is verspreid. We hebben de kring echt, wie gezegd, het is wat Marja net vertelde. Je kunt lid worden, doe dat ook. Want je ondersteunt niet alleen een stuk cultuur, maar je spreekt eigenlijk ook de taal van Veldeke een beetje op die manier. Ik ga je bedanken voor het kijken. En ja goed, tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Ja, dus het is eigenlijk hetzelfde. Dat is gewoon de volgende, het is hetzelfde als dat, hè. Ja, zeker. Kan er wel een beetje binnen moois. Ik heb er helemaal niet goed doen. Het is goede televisie. Tek tot de volgende keer. Hoi je, hè. Soms geeft het niet goed. Nou ja.